أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Is de laatste vrijdag van de Ramadan. De maand Ramadan loopt nu ten einde en er zijn veel mensen die de intentie hadden om zich tijdens de Ramadan speciaal in te spannen voor het gebed en om een verandering in zichzelf teweeg te brengen, maar die niet in staat waren te handelen overeenkomstig hun plannen. Er zijn een aantal mensen die mij zulke brieven schrijven. En vandaag zal ook de laatste dag van de Ramadan na enkele uren ten einde lopen. Vrijdag is die gezegende dag, waarop er een speciaal moment is voor het aanvaard worden van gebeden. Dus, zelfs als we onze dagen van de Ramadan niet hebben doorbracht, zoals we hadden gewild, of zoals een gelovige ze zou moeten doorbrengen, dan moeten we vandaag deze belofte doen voor de resterende tijd en bidden dat Allah de Almachtige onze tekortkomingen overziet, ons genadig is en ons in staat stelt om in ons leven dat pad te volgen dat Allah de Almachtige van ons verlangt. Allah de Almachtige is de Barmhartige. Met betrekking tot de aanvaarding van onze gebeden heeft hij niet vermeld dat gedurende de maand Ramadan op vrijdag een uur staat voor de aanvaarding van de gebeden. Hij heeft dit veeleer gespecificeerd als een speciaal aspect van de vrijdag. Daarom moeten we vandaag in onze gebeden de eed afleggen dat we ook na deze Ramadan de standaard van onze rechtschapenheid zullen blijven verhogen en ernaar zullen blijven streven, dat we ons zullen blijven inspannen om de nabijheid van Allah de Almachtige te bereiken en Allah de Almachtige met oprechtheid te aanbidden van de ene vrijdag op de andere. Dat wij de periode tussen twee vrijdagen in gebeden en deugdzame daden zullen doorbrengen. Het geloof voorrang zullen geven boven de wereld en dat wij tot de volgende Ramadan voortdurend zullen trachten de routine te volgen die wij in deze maand gemaakt hebben om een zuivere reformatie in ons teweeg te brengen, maar die wij om bepaalde redenen niet konden volgen. Dan zijn dit de daden die ware rechtschapenheid ontwikkelen. Bovendien, als we oprecht aanbidden en
deugdzame daden verrichten ter wille van Allahs welbehagen, dan zal Allah de Almachtige, die genadiger en barmhartiger is dan wie ook, ons blijven overladen met zegeningen die we tot op zekere hoogte tijdens de Ramadan hebben kunnen uitvoeren. Dus wat er werkelijk toedoet, is gerechtigheid. Wat er werkelijk toedoet, is consequent handelen in overeenstemming met de geboden van de Almachtige God. Wat er werkelijk toedoet, is de vrees voor de Almachtige God en het zoeken naar zijn welbehagen. Als men dit heeft ontwikkeld en als we ons niet opnieuw hebben ondergedompeld in dit materialistische leven, waarin we vergeten voorrang te geven aan het geloof boven de wereld, dan zal Allah de Almachtige onze gebeden en inspanningen om onszelf te transformeren tijdens deze Ramadan accepteren. Ongeacht hoeveel moeite we doen en de kwaliteit ervan. En hij zal ons blijven zegenen. Dit is dus de essentie waar we altijd rekening mee moeten houden. Iedere Ahmadi moet dit doel te allen tijde voor ogen houden. Bovendien, zodra wij in ons eigen leven het pad de rechtschapenheid betreden en het welbehagen van Allah de Almachtige zoeken, zullen wij een voorbeeld stellen voor onze kinderen en ons nageslacht, dat de geest van het aanbieden van deugdzame daden van de ene generatie op de andere zal overbrengen. Bij de gratie van Allah de Almachtige hebben wij trouw gezworen aan de imam van dit tijdperk en de vurige toegewijde van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Onder de voorwaarden die in onze belofte werden gesteld, was de essentie ervan dat wij altijd de gerechtigheid in gedachten zullen houden. De beloofde Messias a.s. heeft dit aan ons benadrukt om die transformatie in ons te bewerkstelligen. Die niet elk jaar gedurende 1 maand een transformatie zal zijn. Of dat we elk jaar gedurende 1 maand een transformatie proberen te bewerkstelligen. Inderdaad, Allah de Almachtige heeft de voorwaarden geschapen waardoor in de maand Ramadan een vrome sfeer ontstaat om de verheven normen van rechtschapenheid te verwerven. Hij heeft dit echter zo gedaan dat wij na elke Ramadan het volgende stadium van rechtschapenheid blijven verwerven. Hij heeft dit niet zo gedaan dat wij na elke Ramadan weer terugvallen naar onze lagere standaarden. Daarom is de beloofde Messias a.s., zoals ik al zei, gezonden om onze normen van rechtschapenheid te verhogen en ons te transformeren. En hij heeft ons herhaaldelijk aangemoedigd om dit te doen. Bij een gelegenheid verklaarde de beloofde Messias a.s.: ik ben gezonden opdat waarheid en geloof herleven en gerechtigheid de harten inspireert. Dit is het doel van mijn komst. Dit is het doel van zijn komst. Hij zei verder: mij is verteld dat de hemel weer dicht bij de aarde zal komen, nadat hij zich ver weg had verplaatst. Dit zijn de zaken die we altijd in gedachten moeten houden. Het tijdperk van de beloofde Messias ﷺ, dat de vorm heeft van Khilafat op de voetsporen van het profeetschap, is er één die zal voortduren tot de dag des oordeels, in overeenstemming met de profetie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En het zijn de volgelingen van de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam die, terwijl zij vasthouden aan de waarheid,
hun geloof zullen beschermen en de hoge rangen ervan zullen bereiken. Dit kan echter niet worden bereikt door eenvoudigweg gedurende 1 maand deugdzame daden te verrichten, of door de wens te hebben deugdzame daden te verrichten, of door slechts 1 maand te bidden en een bijzondere gehechtheid aan het gebed te hebben, of door een hele maand de moskeeën te bevolken. In feite, als men de waarheid heeft aanvaard en zijn eed van trouw aan de beloofde Messias ﷺ en Mahdi heeft afgelegd, dan moet men zich bijzonder inspannen om het niveau van zijn geloof te verhogen. Wanneer men dit bereikt, zal men gerekend worden tot degenen die een speciale band hebben met de beloofde Messias ﷺ. Zij die het doel van hun bayat hebben begrepen en geprobeerd hebben er recht aan te doen. Zij zijn degenen over wie Allah de Almachtige tegen de beloofde Messias ﷺ heeft gezegd: ik ben met u en met uw geliefden. Om iemands geliefde te worden, is de meest fundamentele voorwaarde dat men zich houdt aan wat zij zeggen en zijn leven leidt in overeenstemming met hun wil. Allah de Almachtige verklaart in deze openbaring dat Hij met de geliefden van de beloofde Messias ﷺ zal zijn. Dus wanneer Allah de Almachtige zelf de steun wordt van een individu, dan heeft men geen andere behoefte meer. Gelukkig zijn zij onder ons die deze standaard in hun geloof hebben bereikt, waardoor zij voor altijd de steun van Allah de Almachtige genieten. Wie Allah de Almachtige aan zijn zijde heeft, zijn leven in deze en de volgende wereld wordt hervormd. We moeten dus de doelstellingen van de beloofde Messias ﷺ vervullen en tegelijkertijd rechtvaardigheid in onszelf inbrengen. Dit kan echter alleen gebeuren als we standvastig blijven in ons streven om het welbehagen van Allah de Almachtige te bereiken. In dit extract heeft de beloofde Messias ﷺ verklaard dat dan de hemelen dichterbij bij de aarde zullen komen. De hemelen komen dichter bij de aarde en we bereiken de nabijheid van God de Almachtige en worden de ontvanger van zijn genade. Wanneer we het pad volgen dat de beloofde Messias ﷺ ons heeft uitgelegd in het licht van de Koran en de Sunnah, wij zullen gerekend worden tot de gelukkige mensen, over wie Allah de Almachtige zijn zegeningen uitstort en wiens gebeden door God de Almachtige worden verhoord. Alleen wanneer wij in ons leven getuigen zijn van deze tekenen, zullen wij in staat zijn anderen vol vertrouwen uit te nodigen, dat als zij een levende relatie met God Almachtig willen aangaan en hun geloof willen versterken, zij, de beloofde Messias ﷺ, die de ware dienaar van de heilige profeet ﷺ is, moeten aanvaarden. Dit is echter alleen mogelijk als wij de hoge normen van rechtschapenheid bereiken. En daar vervolgens voortdurend op gevestigd blijven. Dan zullen wij getuigen zijn van de tekenen van de zegeningen van Allah de Almachtige. Dus degenen onder ons die dit beginsel hebben begrepen en hun leven leiden door de hoge normen van deugdzaamheid en rechtschapenheid aan te nemen, of zich daarvoor inspannen, zij zullen getuigen zijn van de tekenen van de zegeningen van Allah de Almachtige.
Ieder van ons kan getuige zijn van deze tekenen, als zij hun leven leiden door de paden van rechtschapenheid te volgen, in overeenstemming met de geboden van Allah de Almachtige. Wat is ware gerechtigheid? Wat zijn de eigenschappen van degene die het pad der gerechtigheid betreedt? Hoe behandelt Allah de Almachtige zo iemand? In verband hiermee verklaart de beloofde Messias salam: ware gerechtigheid en onwetendheid kunnen niet samen bestaan. Dit is een fundamenteel principe dat een rechtschapen persoon niet onwetend kan zijn. Een waarlijk rechtvaardig mens zal toegewijd zijn in zijn aanbidding en ook de rechten van de medemens eerbiedigen. Dit is dus het fundamentele punt dat we altijd in gedachten moeten houden. De beloofde Messias salam zegt dan: ware gerechtigheid gaat gepaard met een licht, zoals God de Verhevene heeft gezegd: Ja ayyuhalladhina amanu, in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaj'al lakum nuran tamshuna bih. Dat wil zeggen, o gij die gelooft, als gij standvastig blijft in de gerechtigheid en daaraan vasthoudt ter wille van Allah. Met standvastigheid en volharding zal hij u met duidelijke onderscheiding van uw tegenstanders onderscheiden. De beloofde Messias salam heeft een verklarende vertaling geschreven. Als iemand standvastig blijft in de gerechtigheid en daaraan vasthoudt omwille van Allah, dan zal de Almachtige God een onderscheid maken tussen de rechtvaardigen en anderen. Wat zal het verschil zijn? Dat wil zeggen dat jullie gezegend zullen zijn met een licht dat jullie zal vergezellen waar jullie ook gaan. Dat wil zeggen dat dat licht al hun handelingen en woorden en vermogens en zintuigen zou verlichten. Hun verstand zou verlicht worden en er zou licht zijn in alles wat zij zeggen. Er zou licht zijn in hun ogen en in hun oren en in hun tong en in hun uitspraak en in al hun bewegingen. De wegen waarlangs zij lopen zouden verlicht zijn. Kortom, al hun wegen, de wegen van hun vermogens en hun zintuigen, zullen gevuld zijn met licht. En zij zullen geheel in het licht wandelen. Dit is dus de norm die een ware gelovige en een rechtschapen persoon moet proberen te bereiken. Zelfs als de maand Ramadan voorbij is, kunnen we nog steeds proberen dit te bereiken. Gelukkig zijn zij onder ons die deze rang bereiken, waarbij Allah de Almachtige volledige invloed heeft op onze woorden en daden, en onze elke daad wordt verricht om zijn welbehagen te bereiken. Onze elke beweging, dat wil zeggen onze elke handeling, zou worden gedaan om het plezier van Allah de Almachtige te bereiken. Wanneer dit gebeurt, is het alleen dan dat we kunnen genieten van het spirituele licht van Allah de Almachtige. In plaats van de pracht en praal van deze wereld na te jagen, zal ons doel uitsluitend het bereiken van het genoegen van Allah de Almachtige zijn. Dan zullen we het doel van de komst van de beloofde Messias salam vervullen. En proberen onze eed te vervullen. Als we niet verlangen om deze vrome verandering in ons leven aan te brengen en ons hiervoor ook niet inspannen, dan zou onze claim niet waar zijn.
Ook zouden de deugdzame daden die in de maand Ramadan zijn verricht, geen nut hebben. We moeten onszelf dus voortdurend analyseren of we voortdurend streven naar de gerechtigheid die de beloofde Messias alayhi salam ons heeft uitgelegd in het licht van het vers van de heilige Koran. Als wij ernaar streven ons leven in overeenstemming hiermee te veranderen, zijn wij inderdaad klaar om Satan uit te dagen. En Allah de Almachtige zal ook zijn hulp verlenen bij onze inspanningen om Satan uit te dagen en ervoor te zorgen dat elke aanval van hem geen succes en geen effect heeft. In dit huidige tijdperk heeft Satan ons van alle kanten omsingeld. En het is niet mogelijk om uit zijn greep te ontsnappen zonder de hulp van Allah de Almachtige. Maar Allah de Almachtige helpt degenen die zich aan de rechtschapenheid houden. Wij moeten steeds voor ogen houden dat dit tijdperk vooral een tijdperk is van de aanvallen van Satan. Hij valt aan met al zijn listen, tactieken en wapens. Het zijn zulke gevaarlijke aanvallen die nog nooit eerder zijn gezien. Daarom moet men in dergelijke omstandigheden vooral voor God Almachtig proosten. Of het nu gaat om tv, sociale media of andere programma's. Of de school van de kinderen en hun programma's. Satan heeft door zijn misleidende manieren zo'n gevaarlijke omgeving gecreëerd dat het onmogelijk is om te ontsnappen zonder de hulp van God Almachtig. Momenteel is de grootste zorg onze kinderen en de toekomstige generaties te beschermen tegen de aanvallen van Dajjal en Satan. Hiervoor moet men bijzondere aandacht besteden en elke Ahmadi, ouder, moet zich hiervoor inspannen. En de Nizam-e-Jamaat ook. Hiervoor moet elke Ahmadi die de leeftijd van volwassenheid heeft bereikt en begrip bezit, proberen de hoogste niveaus van rechtschapenheid te bereiken, terwijl hij zich voor Allah de Almachtige neerbuigt en hulp van hem zoekt, zodat zij door de hulp van Allah de Almachtige de aanvallen van de Dajjal kunnen weerstaan. We moeten ons na de Ramadan niet ontspannen en comfortabel gaan zitten. In feite moeten we ons bijzonder inspannen om onze kennis van de Koran te vergroten, zodat er in onze huizen een speciale omgeving blijft bestaan. We moeten onze gebeden veiligstellen en bijzondere aandacht besteden aan het gebed, om beschermd te blijven tegen de aanvallen van Satan en Dajjal. Bij een gelegenheid toen hij de listen en plannen van Satan noemde, verklaarde de beloofde Messias ﷺ: het moet worden opgemerkt dat de Dajjal, wat degene die misleid betekent, in werkelijkheid vereist naar degene die de belichaming van Satan is. In de vroegere geschriften met betrekking tot de laatste dagen is geschreven dat er in deze periode veel strijd met Satan zou ontstaan, maar dat Satan uiteindelijk verslagen zou worden. Deze hoop is ingegeven dat degenen die zich aan de gerechtigheid houden en op deze wijze strijden, als gevolg daarvan Satan zal worden verslagen. Hoewel Satan in de tijd van elke profeet werd onderworpen, was dat slechts in fictieve zin. Het was werkelijk voorbestemd voor de Messias, om hem werkelijk te onderwerpen. De Almachtige God heeft een overwinning van een dergelijke omvang beloofd, dat hij zei: Ja'ilul ladhina taba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawm al-qiyamah. Dat is, ik zal uw ware volgelingen dominant houden over anderen tot de dag des oordeels. Dus om een ware volgeling te worden moet men rechtvaardigheid aannemen en naar zijn leringen handelen. De beloofde Messias ﷺ zegt verder: daarom vecht Satan met volle kracht in deze laatste dagen.
Maar de uiteindelijke overwinning zal inderdaad de onze zijn, als God het wil. Allah de Almachtige heeft zijn belofte aan de beloofde Messias ﷺ gedaan om bescherming te bieden tegen de aanvallen van Satan en Dajjal en hen de overwinning te schenken. De beloofde Messias ﷺ ontving deze openbaring 2 of 3 keer. Maar degenen die ware gehoorzaamheid aan hem tonen en zich aan zijn leer houden, zullen degenen zijn die hier werkelijk van profiteren. In verband hiermee verklaarde de beloofde Messias ﷺ: het is waar dat mijn volgelingen tot de dag des oordeels de overhand zullen hebben over mijn tegenstanders. Wat men echter moet overdenken is dat niet iedereen die trouw zweert aan mijn handen tot mijn volgelingen zal worden gerekend. Zolang zij niet de ware geest van gehoorzaamheid in zich dragen, kunnen zij niet tot mijn volgelingen worden gerekend. Gehoorzamen betekent dat iemand volledige gehoorzaamheid aan de dag moet leggen, alsof hij geheel in zijn gehoorzaamheid is opgegaan. Alleen dan wordt het woord gehoorzamen in de ware zin vervuld. Hieruit blijkt dat de Almachtige God heeft verordend voor mij een jamaat op te richten, die volledig toegewijd is in hun gehoorzaamheid aan mij en mij in elk opzicht volgt. Allah de Almachtige zal inderdaad een jamaat als deze schenken, of het nu ons is of anderen, en of het nu is of in de toekomst, of degenen die voor ons kwamen, en of het slechts enkelen van ons zijn, of een meerderheid van ons, maar niettemin zal hem een jamaat worden geschonken. Dit is een belofte van Allah de Almachtige. Deze woorden zijn van die aard dat ze ons tot op het bot doen schudden. Het is noodzakelijk dat we onszelf evalueren en nadenken over onze normen van gehoorzaamheid. Streven we ernaar om de ontvangers te worden van de gebeden die de beloofde Messias ﷺ voor zijn gemeenschap en voor degenen die hem werkelijk accepteerden? Streven we ernaar de genade van Allah de Almachtige te verkrijgen, die door God aan de beloofde Messias ﷺ voor zijn volgelingen was beloofd? Streven we ernaar de standaard van rechtschapenheid te bereiken, die de beloofde Messias ﷺ van de leden van zijn gemeenschap verlangde? Zo niet, dan zullen deze paar gebeden, die tijdens de Ramadan worden aangeboden, van korte duur zijn. Ons aanbidden en wenen gedurende een paar dagen zal ons niet de gunsten doen verdienen die Allah de Almachtige aan de beloofde Messias ﷺ heeft beloofd. Hierop voortbordurend schrijft de beloofde Messias ﷺ in zijn boek De Ark van Noach: laat het duidelijk zijn dat het bevestigen van het verbond van Beit met de tong alleen tot niets leidt, tenzij het met volledige, oprechte vastberadenheid wordt beoefend. Totdat een persoon ernaar handelt met volledige vastberadenheid. Wanneer iemand van plan is iets te doen, daarvoor bidt en het met volle overtuiging uitvoert. Dus wie mijn leer volledig uitvoert, gaat dat huis van mij binnen, waarover de Almachtige God in zijn woord heeft beloofd: Inni uhafizu kulla man fid dar. Dat is, ik zal iedereen beschermen die zich binnen de 4 muren van uw huis bevindt. Dus om ons te beschermen tegen elke beproeving en onheil, beval de beloofde Messias ﷺ ons om ernaar te streven, om met volledige oprechtheid onder de toevlucht van Allah de Almachtige te komen. Dat wil zeggen, om onder de toevlucht van Allah te komen door zijn leringen oprecht te volgen. Dan zal u zien hoe Allah de Almachtige u beschermt tegen de aanvallen van Satan en de Dajjal. In feite zou Allah de Almachtige ons wapenen met de nodige wapens om Satan te verslaan. Niet alleen zullen we beschermd blijven, we zullen ook in staat zijn om Satan aan te vallen
en hem zo af te weren en ons te beschermen tegen de aanvallen van de Dajjal en hem vernietigen. Bij een gelegenheid verklaarde de beloofde Messias ***, men moet onthouden, hij zal niet sterven door simpelweg met uw tong te zeggen dat Satan is gestorven. U moet door uw daden laten zien dat Satan is gestorven. De dood van Satan moet blijken uit uw daden, niet uit uw woorden. Men moet niet simpelweg verbaal verkondigen dat Satan is gestorven. Maar men moet in elke handeling, elke daad en elke toestand laten zien dat men tegen zijn Satan strijdt. Het is door God beloofd dat Satan volledig zal sterven in de tijd van de laatste Messias. Hoewel Satan ieder mens vergezelt, was de Satan van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een moslim geworden. We hebben een voorbeeld en model voor ons. Het is onze plicht hem te volgen als wij Satan willen verslaan. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam zegt verder: evenzo had God almachtig beloofd dat Satan in dit tijdperk volledig ontworteld zou worden. Jullie weten al dat Satan wegloopt van La Haul. Reciteer La Haul en Satan zal weglopen. Maar Satan is niet zo naïef dat hij zou weglopen alleen door uw verbale verkondiging van La Haul. Als men La Hawla wa la quwwata illa billah reciteert, zou Satan wegrennen. Hij zou niet wegrennen, zelfs niet als La Haul zo 100 keer wordt gereciteerd. Het is een feit dat zij die doordrongen zijn van het La Haul in elk deeltje van hun wezen, en die voortdurend alleen God Almachtig om hulp en bijstand smeken, en die voortdurend de zegeningen van hem ontvangen, degenen zijn die gered zijn van Satan. Men moet serieus reciteren en weten wat men reciteert, in plaats van iets doelloos uit te spreken, en dat zijn de mensen die succes zullen hebben. Toen in een bijeenkomst verklaarde de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam: vergeet niet dat de Almachtige God de Heilige Koran is begonnen met een gebed en ook heeft beëindigd met een gebed. Dit betekent dat de mens zo zwak is dat men zonder de genade van God niet gereinigd kan worden. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam noemde dit in een van zijn bijeenkomsten. In een ander verslag staat een andere uitspraak waarin staat: beschouw uzelf niet als rein, want niemand kan rein worden tenzij God hem zuivert. Niettemin zegt de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam verder: en zonder zijn hulp en bijstand kan men niet uitblinken in deugdzaamheid. In een hadith wordt gezegd dat allen dood zijn, behalve degene die door God tot leven wordt gewekt. En allen zijn verloren, behalve degene die door God wordt geleid. En allen zijn blind, behalve degene die door God zicht krijgt. Kortom, de waarheid is dat de keten van de wereldse liefde als een ketting om iemands nek gewikkeld blijft, totdat men de genade van God krijgt. Alleen zij die door God gezegend zijn, kunnen zich daarvan bevrijden. Maar men moet in gedachten houden dat zelfs de genade van God gebed nodig heeft voor haar begin. Als men de zegeningen van God wil verkrijgen, moet men er ook voor smeken. Denk niet dat smeken slechts het uitspreken van een paar woorden is. Integendeel, het gebed is een soort dood, waarna leven wordt gewonnen, zoals wordt uitgedrukt in een Punjabi couplet.
Dat wil zeggen, iemand die smeekt moet eerst streven. En men moet eerst sterven om te kunnen smeken. Als men daartoe in staat is, moet men pas daarna smeken. Bidden heeft een magnetisch effect. Het trekt genade en zegen aan. Wat voor gebed is het als men voortdurend herhaalt Ihdinas sirat al-mustaqim met de tong, terwijl hij bezig is met de wereldse gedachten over hoe hij die en die transactie gaat doen. Of die en die taak blijft onvoltooid, of iets had zo moeten gebeuren, of hij zou dit doen als de situatie zo verandert. Dat wil zeggen, iemands gedachten zijn bezig met wereldse bezigheden, maar zijn tong spreekt op schijnbare wijze gebeden uit. Dit is slechts verspilling van zijn leven. Zolang men het woord van God niet voorrang geeft en daarnaar handelt, zijn zijn gebeden slechts tijdverspilling. Men moet de geboden lezen die Allah de Almachtige voor ons heeft verordend in de Heilige Koran. We lazen ze in de Ramadan en luisterden er ook naar in de lezingen. Men moet er naar kijken en er naar handelen. Dan zal het leven dat men leidt een echt leven zijn. Hun leven zal worden als diegenen aan wie Allah zijn genade schonk. De beloofde Messias al-Islam verklaart: het staat duidelijk geschreven in de Heilige Koran: قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ الَّذِينَ هُمْ فِي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Dit betekent dat wanneer het hart van een persoon gesmolten is in de loop van het gebed en hij zich neerwerpt voor de goddelijke drempel met zo'n toewijding en oprechtheid, alsof hij totaal verloren is in hem, en terwijl hij alle andere gedachten opgeeft, smeekt hij genade en hulp alleen van hem. En hij is in staat om een zodanige concentratie van de geest te bereiken, dat een soort extase en zachtheid ontstaat. Dan is de deur van succes geopend. Alleen die gelovigen slagen wiens gebeden vervuld zijn van vurigheid en nederigheid. Alleen wanneer het hart op deze manier volledig versmelt, wordt de deur naar succes geopend. De zegeningen en hulp van de Almachtige God komen aan wanneer men tot Allah de Almachtige bidt en zich oprecht tot hem wendt. De beloofde Messias al-Islam zegt: dan wordt de deur van het succes geopend en daarmee de liefde voor de wereld afgekoeld. Dit komt omdat twee liefdes niet naast elkaar kunnen bestaan. Het is gezegd: beweren tegelijkertijd liefde te hebben voor God en de wereld is ijdele hoop. Het is onmogelijk. Deze twee dingen kunnen niet naast elkaar bestaan. En het is pure waanzin. Daarom zegt God vlak daarna dat وَالَّذِينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Ijdel betekent hier de wereld. Zodra de mens extase en zachtheid in zijn gebeden begint te ervaren, wordt de liefde voor deze wereld in zijn hart afgekoeld. Het betekent niet dat hij dan zijn baan, landbouw of handel enzovoort opgeeft. Het betekent eerder dat hij die alledaagse activiteiten die bedrog inhouden en hem van God afleiden, begint te mijden. Zo iemand vermijdt de wereldse handelingen die tegen de geboden van Allah de Almachtige ingaan. Dit punt verder toelichtend zei de beloofde Messias al-Islam in een andere bijeenkomst: Allah de Almachtige verklaart: Rijalun la tulhihim tijaratun wa la bay'un an dhikrillah. Wat betekent dat er zijn onder onze dienaren die mij zelfs geen moment vergeten in hun grote zakelijke ondernemingen. Iemand die een relatie met God heeft, wordt geen wereldse persoon genoemd. Een werelds persoon is veeleer iemand die God verlaat. De beloofde Messias al-Islam beschreef de eigenschappen van Gods uitverkorenen.
Het resultaat van roepen, smeken, verootmoedigen en nederigheid tegenover God is dat voor zo iemand de liefde voor zijn geloof voorrang krijgt boven al het andere. De liefde voor de wereld, hebzucht, gierigheid, luxe en weelde. Dit is de definitie van voorrang geven aan zijn geloof boven wereldse bezigheden. Dit is omdat uit principe de ene deugdzame daad de volgende aantrekt en de ene zondige daad de volgende. Wanneer zij ijver en nederigheid tonen in hun gebeden, leidt dit ertoe dat zij de ijdelheid instinctief schuwen en zij ontsnappen aan deze smerige wereld. De liefde tot deze wereld wordt afgekoeld en de liefde tot God wordt in hen opgewekt. Hun gebeden leiden hen naar gerechtigheid. Ondanks dat ze wereldse verantwoordelijkheden hebben, worden die niet hun hoofddoel. Zoals ik in de vorige preek heb vermeld bij de uitleg La ilaha illallah. Hun doel, verlangen en geliefde is Allah de Almachtige. Dit is de standaard die we moeten bereiken om onze Satan uit te schakelen. Als we La Hawl reciteren om de Satan te weren, dan moet het op elk moment stevig in onze gedachten gegrift staan dat God de Almachtige de meester is van alle vermogen en macht. Zoveel als een blad niet kan vallen zonder het bevel van Allah de Almachtige. De meesten van ons zullen zeggen dat dit ons geloof is en we accepteren dit. Maar wanneer de tijd komt om dit geloof in praktijk te brengen, hebben andere angsten, wereldse zorgen, liefde en verlangens de overhand op de liefde voor Allah de Almachtige. Daarom moet het ware geloof in Allah de Almachtige en de ware aanbidding van Allah de Almachtige, zowel onze fysieke toestand als onze ziel beïnvloeden. Wanneer dit onze standaard van aanbidding wordt, dan zullen ook onze schijnbare en fundamentele zeden tot nieuwe hoogten stijgen. De harten, gedachten en geesten worden gezuiverd. Door onder de bescherming van Allah de Almachtige te komen, wordt men beschermd tegen de verschillende aanvallen en listen van Satan. Men bereikt die niveaus van aanbidding, die door niemand anders dan Allah kunnen worden geïnfiltreerd. Naast het recht doen in het aanbieden van gebeden en aanbidding, moeten we in gedachten houden dat in een hadith staat dat het gebed de essentie van aanbidding is. Als we er naar streven deze essentie te bereiken, zullen we degenen worden die recht doen bij het gebed en de aanbidding. We zullen degenen worden die de nabijheid van Allah de Almachtige bereiken. We zullen degenen worden die een revolutie teweeg brengen in onze zielen en onze fysieke wezens. Anders levert louter fysiek gebed geen voordeel op. Er zijn talloze mensen die bidden en naar de moskee gaan om het gebed te verrichten, maar vervolgens alle grenzen hebben overschreden door onrecht en wreedheid te begaan. Deze terroristische organisaties en zogenaamde geestelijken begaan elk soort onrecht in de naam van Allah de Almachtige en zijn boodschapper, sallallahu alaihi wasallam. Deze mensen hebben de vrede in de wereld vernietigd. Zij zijn wreder dan de wereldse mensen die onrecht plegen voor wereldse doeleinden. Hun onrechtvaardigheden zijn voor wereldse doeleinden. Terwijl deze mensen onrechtvaardigheden begaan,
in naam van de barmhartige en genadevolle God en de boodschapper van God, sallallahu alayhi wasallam, die in barmhartigheid was voor alle volkeren. Hun slechte voorbeeld zou de Ahmadi moeten aansporen om voorbeelden van de islamitische leer op het hoogste niveau vast te stellen. Onze gebeden, aanbidding en smeekbeden moeten zijn om het genoegen van Allah de Almachtige te bereiken. Als we dit doel bereiken, dan zullen we onze eed van trouw aan de beloofde Messias al-Islam gestand hebben gedaan en zullen we ook de zegeningen van de Ramadan hebben geoogst. Met betrekking tot hoe onze gebeden moeten zijn en hoe we recht kunnen doen aan het aanbieden van onze gebeden, stelt de beloofde Messias al-Islam. Men moet dus bedenken dat het gebed juist datgene is wat alle moeilijkheden verlicht en alle onheil afweert. Maar dit gebed betekent niet het gebed die gewone mensen als ritueel aanbieden. Het is veeleer het gebed waarin iemands hart teder wordt, terwijl hij zich voor de drempel van God neerbuigt. Zozeer zelfs dat het in vervoering raakt, alsof het hart smelt. Bovendien moet men begrijpen dat het gebed niet moet worden bewaakt, omdat God er behoefte aan heeft. Onze gebeden en het bewaken van onze gebeden is niet omdat God behoefte heeft aan onze gebeden. God heeft geen behoefte aan ons gebed. Hij is ghaniyun alal alameen. Dat wil zeggen, hij heeft niets nodig. Dit betekent dat de mens degene is die het gebed nodig heeft. Het is een basisprincipe dat de mens het goede voor zichzelf verlangt. En daarom zoekt hij hulp bij God. Een mens zoekt hulp van God voor zichzelf. Het aangaan van een band met God betekent het verkrijgen van echte goedheid en deugdzaamheid. Als de hele wereld zich tegen zo iemand keert en zijn vernietiging zoekt, kan dat hem geen kwaad doen, omdat God omwille van hem tientallen miljoenen zou vernietigen, als dat nodig is. God vernietigt miljoenen in ruil voor dat ene individu. Vergeet niet dat het gebed iets is dat wereldse en geestelijke zaken in orde maakt. Mits men het gebed alleen voor Allah de Almachtige verricht en de rechten vervult die aan het gebed verschuldigd zijn. Maar de meesten die bidden zijn vervloekt door hun gebed. Moge Allah de Almachtige ons in staat stellen de rechten op het gebed te vervullen. Moge de norm van het gebed nooit resulteren in het ongenoegen van Allah de Almachtige. Mogen wij ontvangers worden van de gunsten van Allah de Almachtige. Mogen we een relatie opbouwen met Allah de Almachtige en daardoor deel hebben aan de beloften die Allah de Almachtige aan de beloofde Messias al-Islam heeft gedaan. Mogen wij onze kinderen de gewoonte van aanbidding bijbrengen, zodat niet alleen hun redding, maar ook die van de komende generaties wordt gegarandeerd. Wanneer dit is bereikt, dan zal, zoals de beloofde Messias al-Islam heeft verklaard, geen bedrog in de wereld of satanische aanval onze vooruitgang kunnen stoppen. Zelfs als de wereld duizenden plannen maakt om ons te ruïneren en te vernietigen, zal zij ons geen kwaad kunnen doen. In feite, zoals de beloofde Messias al-Islam heeft verklaard, zou Allah de Almachtige miljoenen mensen kunnen vernietigen omwille van zijn dienaren. We moeten dus streven naar de liefde van Allah de Almachtige en zijn welbehagen en de normen van onze aanbidding werkelijk verhogen. De Dajjal zal zeker worden vernietigd in dit tijdperk. Dit is een belofte van Allah de Almachtige aan de beloofde Messias al-Islam en er is geen twijfel mogelijk. Het zou ons geluk zijn als wij door onze normen van aanbidding te verhogen en onze omstandigheden te verbeteren,
een deel worden van degenen die de verschuldigde rechten vervullen, om deel uit te maken van de gemeenschap van de beloofde Messias alayhi salam. Een methode voorgeschreven door de beloofde Messias alayhi salam om dit recht naar behoren te vervullen is om de grootst mogelijke ijver en nederigheid te tonen en te wenen bij het aanbieden van smeekbeden. Met andere woorden, om te huilen en volledige smart uit te drukken, en door nederigheid zal God Almachtig iemand in staat stellen dit te bereiken. Dus men moet er naar streven deze rang te bereiken. Hoe kan men dit doen? De beloofde Messias alayhi salam verklaart: geen enkel moment van uw dag en nacht mag verstoken blijven van gebeden. Dus wanneer we deze staat bereiken, zullen we ontvangers worden van de genade van Allah de Almachtige. En elke aanval van Satan en de Dajjal zal zinloos en ineffectief worden. Mogen Allah de Almachtige ons in staat stellen om zijn leringen en die van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te volgen en ons leven door te brengen in overeenstemming met de verlangens van de beloofde Messias alayhi salam, waardoor we het recht van onze belofte van trouw vervullen. Mogen het genoegen van Allah de Almachtige ons enige doel zijn. Mogen we beloven nooit te rusten totdat wij in staat zijn een zuivere transformatie in onszelf teweeg te brengen, zodanig dat onze omstandigheden in overeenstemming zijn met het welbehagen van Allah de Almachtige. Mogen wij nooit toestaan dat Satan over ons of onze kinderen en nageslacht komt. Mogen we hier naar streven en ons inspannen om alle maatregelen te nemen die Allah de Almachtige en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ons hebben geleerd om dit te bereiken. Mogen we er ook naar streven om de wereld te bevrijden van Satan en de Dajjal. Mogen Allah de Almachtige ons daartoe in staat stellen. Bid voor de Ahmadis in Pakistan dat Allah de Almachtige hen beschermt tegen de slechte plannen van de tegenstanders en dat hij hun slechte plannen op hen terugdraait. De Ahmadis die in Pakistan wonen moeten met grote ijver en smart voor zichzelf bidden. Het moet niet beperkt blijven tot slechts 3 of 4 dagen of een week. In feite zou men voortdurend moeten bidden en beloven hun leven te veranderen in overeenstemming met het welbehagen van Allah de Almachtige. Bid voor de Ahmadis in Burkina Faso, Bangladesh, Algerije en voor de Ahmadis in alle landen van de wereld. Mogen Allah de Almachtige elke Ahmadi beschermen tegen de slechte plannen van de tegenstanders. Mogen hij het geloof en de overtuiging van elke Ahmadi vergroten. Mogen Allah de Almachtige ons in staat stellen een vrome verandering in ons teweeg te brengen en ons de gelegenheid geven om te bidden en mogen hij de gebeden ook aanvaarden. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.